heb je echt een aangename sfeer. Hè. De jachthaven. Hier heb je dan ook nog een pad, ja, voor voetgangers, ook wel gezellig hier. Langs de dijk en dan verder naar het punt van de pier met de fiets ga je dus hier door. Ja, een jachthaven verandert alles. Hè. Dus hier jachthaven Breskens. Hier heb je ook wel het volk die komt van West-Vlaanderen, de zone van Brugge en zo. Ook wel een horeca die goed marcheert, veel Duitse toeristen ook. Dat is hier wel een jachthaven redelijk van formaat. Hè.